Magic what? Magic voice. Magic voice. Yeah, that seems to be growing. Hello, Fainal. Goedenavond. Alles goed met jullie? Ja, meneer, en met u? Gaat goed, gaat goed. Hoeveel studenten moeten nog komen? Dan kunnen we dan gelijk gaan starten als ieder dit is. Hoeveel studenten moeten nog komen? Nog 2 studenten. Oké, dus goed. Dan wachten we even op hun, ja? Dan starten we gelijk. Business.
Yeah, and the rest is fine. So I'm not sure. Later to pick up and it's Uber police. That come to the recording. Also, record that. This is a stick hold. Jadi itu teknik menggunakan sulang obstak untuk dengan review kilo obstak. Just click this. Mudah itu. Chop. Scene complete.
Wat zei je me net? Ja, zijn we al complete of kunnen we van start? Oei, dat is slecht. Behoorlijk slecht. Een momentje hoor, want ik heb mijn earpods. Ja, een momentje. What class is dit, man? Different docking system. Horen jullie me wel nu beter? Horen jullie me beter nu? Yeah. Hallo? Ja, hallo, hallo, hallo. Het is iets beter dan maar is vorige. eigenlijk nog steeds slecht. Het is minder slecht. Ja. Maar je kunt beginnen. Je viewer. Ik heb net een video gestuurd van Mr. Fancy. Het is rond de stuk. Goed zo, dat is goed. Test. Wat is het? Ja, ik ben ontslecht. Ik ga even eruit, dan ga ik weer inloggen, ja? Momentje. Misschien ligt het aan die connectie. Nu is het wat beter. Je kunt beginnen. Ja? Een beetje beter nu? Oké, goed. Even kijken. Goed. Zijn we al compleet? Want ik wil niet steeds herhalen als studenten erbij komen. We kunnen nu wel starten, hè? Ja. Oké. Goed. Goedenavond alle mensen. Ik heb eerder al aan les gegeven, enkele van jullie neem ik aan, hè? Het vorige vak dat we hadden doorlopen gezamenlijk was inleiding, informatie, analyse, denk ik. Die hebben de meeste van jullie wel goed afgedaan. En nu hebben we het volgende vak Business Intelligence. Wie heeft het vak al eerder gevolgd? Hoeveel mensen uit de groep? Of is het voor ieder nieuw? Oei, dat is slecht, man. Slecht, no? Ja. Kunnen jullie die dame roepen die de sessie heeft opgezet en dat ze even restart of zo? Ik ga even proberen die speakers weg te halen. Oké, is goed. Hallo. Ja, ik hoor je goed. Ja, ik hoor je goed. Doe beter.
Ja, hallo, test, test, test. Hallo, hallo, hallo. Die externe speakers van ons zijn niet zo goed. Oké. Ik zal maar typen. Als ik typ, zien jullie op het scherm? Ja man. Oké. Het gaat wel moeilijk zijn, hè? Is er geen andere externe speaker? Dichterbij. Wij kunnen dichterbij. Wij kunnen dichterbij. Misschien kunnen we dit Meneer, Ja. Ja. misschien kunnen we wat dichterbij komen. Ja, dat is ook goed. Dat is ook goed. Yes, horen jullie me? Ja. Laten we starten, want we hebben maar 1,5 uur. Zoals ik daarnet zei, enkele van jullie hebben het vak informatieanalyse al reeds met succes doorlopen. En dit is meer een vervolg op het vak informatieanalyse, namelijk business intelligence. Wie heeft dit vak al eerder gevolgd uit de groep? Zijn er studenten die dit vak al eerder gevolgd hebben? Nee meneer. Nee, dus de groep is volledig nieuw voor wat betreft business intelligence. Oké, dat is prima. De vorige docent had haar tentamen, of ze had de studenten niet goed kunnen afronden. Dus vandaar dus dat ik de vorige keer ook een tentamenwerk moest opstellen. Ik ga dat even aan jullie lezen. Dat is hier, om gelijk van wal te steken hoor. Tentamenwerk is voornamelijk open. 7 of 8, soms 10 open vragen met 10 basispunten. En de materie die gevraagd wordt, zal uiteraard de materie zijn die behandeld zal worden tijdens de colleges. Zoals jullie gewend zijn van mij zal het niet al te moeilijk zijn. Het gaat meer om toepassing van hetgeen dat behandeld is geworden. Ik heb wel voorgenomen om een stukje niet meer te doen. Dat heeft te maken met vacatures en al. De reden waarom, dit is meer voor HRM relevant en minder voor daadwerkelijk business intelligence. Dus dit gedeelte van data analyst vacatures, dat gaan we weglaten. Om snel door te fietsen, zien jullie nu de module omschrijving voor jullie op jullie scherm? Nog niet meneer. Nog niet. Oh. Nu wel? Misschien nog steeds uw profielfoto. Oh, oké, dat is niet zo. Momentje hoor. Ik ga even snel dan dit. Share. Ja, zien jullie hem nu? Een Word-file? Oké. Dit is de module omschrijving, om ook gezamenlijk even snel er doorheen te lopen, zodat jullie dan een beetje familiair worden met wat we allemaal gezamenlijk zullen doorlopen aan kennis betreffende business intelligence. De studiebelasting is 196 klokuren, waarvan er 16 contacturen zijn. Dat studeren jullie allemaal volgend jaar af. Uiteraard moet je al een beetje kennis hebben van databases en van SQL. Niet in-depth. Ik verwacht niet dat jullie geweldige programmeurs zijn. Vervolgens zijn de doelstellingen van de module als volgt opgesomd. Uiteindelijk is het belangrijkste doel van business intelligence om organisaties te helpen bij het nemen van
betere en beter geïnformeerde zakelijke beslissingen te besluiten. De potentiële voordelen van de business intelligence programma's zijn onder meer uiteraard besluitvorming. Op basis van intelligence gaan er business besluiten gemaakt worden of genomen worden. Optimalisatie van interne bedrijfsprocessen. Operationele efficiëntie wordt verhoogd. De nieuwe potentiële inkomsten worden gegenereerd. Het verkrijgen van een concurrentievoordeel ten opzichte van de zakelijke rivalen. Het identificeren van markttrends. Uiteraard is dat deel van de business intelligence die je kan vertalen. En het signaleren van zakelijke problemen die moeten worden aangepakt. Ik ga dit allemaal even in bullet zetten. En zo. Oké, de leerinhouden hebben te maken met, we gaan beginnen gewoon met business intelligence. Dan kijken we naar data-analyse middels Excel. En dit is optioneel. Visualisatie met Power BI. Reden waarom? Power BI is niet volledig vrij. Met Excel kan je alreeds visualisaties maken. Oké. Als we kijken naar de verschillende onderwerpen die we zullen doorlopen, zijn het er 6. Ik twijfel nog of we een groep assignment zullen doen. Daarover krijgen jullie dan de volgende week meer informatie. Maar vandaag gaan we sowieso praten over introductie van business intelligence. En de daaropvolgende colleges gaan we ook de leerinhouden doorlopen. De leerdoelen zijn opgesomd. De gebruikte literatuur is aangegeven. En de toetsing zijn dan open vragen. Ik was er 2 weken niet, als ik me niet vergis. Vanwege werk, maar we gaan het gewoon inhalen. Het is niet moeilijk om in te halen. Even kijken. Als je 8 weken, 2 weken gemist. Voor hoeveel vakken in deze ronde moeten jullie verslagen maken? Is dat al bekend? Niet echt, meneer. Niet echt bekend. Nog niet bekend, hè? Nee, Oké. meneer. Is goed. Kan ik dan ook innemen dat we dan tentamen, dus dat de beoordeling gebaseerd zal zijn op tentamen en een verslag? Wat zeggen jullie? Wat zei je, meneer? Moet ik dan bij jullie beoordeling, dus bij het bepalen van jullie cijfer, willen jullie een verslag en tentamen hebben of alleen tentamen? Het is, hoe zien jullie dat? Verslag weer te maken. Verslag maken. Alleen tentamen. Alleen tentamen. Alleen verslagen. Dat zijn een beetje Jullie willen een verslag maken. Okay. Ik snap dat bij elk module een tentamen gemaakt moet worden, dus dat is no problem. 100%. Ja, oké. Dus open vragen die voor 100% gelden. Prima. Dan gaan we dit dan even aflaten. Ik ga dit dan updaten en dit zal ik dan delen met jullie. Is er een appgroep waarin alle studenten van jullie leerjaar samen zijn? Sorry? Ja, meneer. Is er een appgroep waarin jullie allemaal samen deel van zijn? Dus jullie studiejaar? Ja. Oké, kunnen jullie me dan tijdelijk toevoegen erin? Want ik ga dan gewoon, dus behandelde stof van vandaag, zal ik dan daarin droppen. Oké. Ja? Even kijken. Jullie hebben wel mijn mobiel nummer toch? Dus gewoon mij toevoegen en dan zal ik dan daarin de files die we vandaag doorlopen, zal ik dan delen met jullie. Kan iemand dat gelijk doen? Toevoegen aan die appgroep, zodat we het niet vergeten hoor. Ja, er wordt ingemaakt. Oké, prima.
City. Laten we nu dan even naar dus dat is dan dat is dan de moduleomschrijving. Ik heb jullie al een voorbeeld gewezen van het tentamenwerk, maar net ging het niet sharen, dus laat ik het nog een keer sharen. Even kijken. Momentje, ja. Ja. Zien jullie het tentamenwerk nu? Van 2018? Ja, meneer, het is te zien. Oké, goed. Zoals jullie zien, waren het allemaal open vragen. Ik zal dit ook met jullie delen, zodat jullie alvast een indicatie hebben hoe het tentamen er potentieel eruit zal zien. Ja? Ik zal nagaan of MC makkelijker zal zijn dan open vragen. Is goed? Dat zal ik wel zelf bepalen. Wat prefereren jullie? MC, meneer. MC. Oké, is goed. Dat betekent wel meer werk voor mij, maar is geen probleem. Zal ik hier aan zetten, MC vragen. Zo, MC. Prima. Yes, ik zie dat ik ben toegevoegd. Oké, goed. Goed. Wat we zullen doen, er zijn verschillende presentaties die ik heb verzameld en boeken van online referenties. Alleen zodat jullie een betere beeld hebben van wat business intelligence allemaal is. Voordat we naar de verschillende sources gaan van informatie, is er alreeds een samenvatting in het Nederlands die ik graag met jullie eerst wil doornemen. Dat jullie dat eerst goed graspen, dus eerst goed begrijpen. Tot jezelf nemen. En daarna kunnen we gaan kijken naar de andere presentaties. De bedoeling ligt erin, dus dat we 3 of 4 verschillende presentaties doorlopen van 3 of 4 verschillende grote organisaties, van een IBM, een Gartner of any other big organization. Maar daarvoor wil ik wel de basisbegrippen die business intelligence regarderen met jullie doornemen. Ja, dat boek is getiteld Leerboek Business Intelligence. Geef me een moment, dan zal ik die dan toevoegen aan de shared screen. Zo. Ja, zien jullie nu? Samenvatting boek Leerboek Business Intelligence. Ja, meneer. PDF. Oké, prima. Ik ga dit ook vandaag met jullie delen. En wat we zullen doen, we zullen gezamenlijk door de materie gaan, zodat jullie hem beter begrijpen. Ja, net als bij informatieanalyse gaan we gewoon gezamenlijk lezen. En als er vragen zijn, kunnen jullie me anytime onderbreken. Goed. We kunnen de presentaties doen, maar de presentaties zijn nogal... Dit is een presentatie van IBM, nogal complex. Hier heb je meer van die Engelse termen. En als je de Nederlandse begripvorming nog niet helemaal hebt, zal dat van het Engels nogal uitdagend zijn. Vandaar ik toch eerst simpel wil beginnen met de basisbegrippen. Wat allemaal business intelligence regardeert. En daarna kunnen we een beetje op een hoger niveau gaan en kijken wat er nog meer te halen valt. Er is ook een ander heel mooi boek. Het is wel een heel dik boek, 686 pagina's. Maar je kan je zien als de Bijbel voor Business Intelligence en Analytics. Dit is de 10e editie. Men is nu bij de 12e editie, maar de 10e is nog vrij te downloaden online. Dit zal ik ook zo meteen delen via de appgroep. Maar hierin komt eigenlijk alles voor wat betreft Business Intelligence. Alle standaarden en alle applicaties en alle use cases die daar aan te pas komen. Een heel mooi boek. Maar goed,
back to the basics. Let's start with the basics. En dan kunnen we dan voortgaan met een IBM en dan ook een ander gestandaardiseerde boekwerk. We hebben precies 6 weken om sowieso de leerboek af te ronden en de presentaties te doorlopen. Dus meer dan genoeg tijd, zodat jullie veel meer weten over business intelligence dan vandaag het geval is. Wie wil beginnen met lezen? Ja, man. Kunnen we, want Stefania is, even zien. Stefania is van huis uit, hè? Ja. Oké, Ja, dan meneer. voor jou makkelijker zou zijn, Stefania, als je gewoon leest, want dan ben je dichter bij het microfoon. En dan lees je allemaal mee. Als er vragen zijn, dan kunnen jullie gelijk onderbreken en de vragen stellen. En ik zal sowieso na elk stukje kort de updates of de uitleg geven indien daarbij een uitleg behoeft. Ja, Stefania, je kan dus beginnen met hoofdstuk. Oké, meneer. Leerboek B1, hoofdstuk 1. What is business intelligence? Definitie. De officiële definitie voor business intelligence is an umbrella term that includes the applications, infrastructure, and tools, and best practices that enable access to an analysis of information to improve and optimize decision and performance. Gartner. Vertaald is het dit. Business intelligence is een overkoepelend term waarmee applicaties, infrastructuur en hulpmiddelen en aangeraden werkwijzen worden bedoeld, die als doel hebben om gegevens beschikbaar te stellen ten einde de juiste beslissingen te kunnen nemen op basis van correcte, betrouwbare informatie. Oké, heeft iedereen dit goed begrepen? Ja. Ja, dus business intelligence is uiteindelijk gewoon een hulpmiddel. Net hoe je artificial intelligence hebt. Dat is weer iets geavanceerdere vorm van business intelligence. Maar bij business intelligence gaat het gewoon heel simpel om. Je hebt informatie. De informatie wordt verwerkt middels applicaties, middels verschillende tools en alle hulpmiddelen. Om uiteindelijk te komen aan de eindinformatie. En die eindinformatie ga je dan gebruiken om besluiten te nemen. Beslissingen te nemen die dan business verantwoord zijn. En uiteraard is het heel erg belangrijk bij informatie is dat je informatie correct, concreet, tijdelijk, nauwkeurig en betrouwbaar is. Hier hebben ze 2 termen genoemd, maar sowieso tijdelijk, dus het moet relevant zijn. En nauwkeurig moet er ook sowieso bij zijn in de definitie. Als dit begrepen is, dan gaan we dan door. Je mag dan doorlezen, Stefania. Ja, meneer. Business intelligence is dus in feite een paraplu-term waar heel erg veel onder kan vallen. De belangrijkste delen van deze omschrijvingen zijn de woorden informatie en beslissingen. Business intelligence draait namelijk om het beter in staat te zijn beslissingen te nemen op basis van informatie. Voordat iets informatie is, zijn het alleen nog maar gegevens. Deze gegevens worden informatie wanneer deze gebruikt kunnen worden in de besluitvorming. Een andere omschrijving van BI is making better decisions faster. BI draait er namelijk om de mensen in de organisatie beter in staat te stellen hun werk te doen. Wanneer zij goed geïnformeerd worden, zullen ze beter besluiten nemen. Daarnaast moet die informatie tot hun beschikking staan op het moment dat ze het besluit moeten nemen. Yes. Is dit begrepen? Ja toch? Heel simpel. Making better decisions faster. Dus de nadruk wordt gelegd op betere besluiten. Maar dat die besluiten dan gemaakt worden op basis van informatiebronnen die eigenlijk op het juiste moment in de juiste formaat aanwezig is. Ja, als je bij wijze van spreken 10 appels verkoopt en elke dag worden steeds 10 appels verkocht, dan moet in jouw business intelligence rapportage komen van dat je een saturation rate, dus een verkooprate hebt van 100%. En dat zou dan betekenen dat je dan gelijk moet gaan uitbreiden, want wie weet dat er in plaats van 10 appels, als je 20 gaat, dat alle 20 ook verkocht worden. Snap je? Dus die informatie is heel erg belangrijk. Dat je weet wat je verkoopcijfers zijn en hoe je dan daarmee besluiten kan nemen voor business uitbreidingen. Uiteindelijk met de bedoeling
dat je winst gaat maken. Dit moeten jullie niet vergeten. Het hele verhaaltje van business intelligence heeft te maken met het feit dat we meer geld moeten kunnen maken of dat we meer waarde moeten kunnen creëren voor onze klanten. Ja, in een business context is het meer waarde creëren en meer geld maken, maar in een sociale organisatie gaat het meer om waardecreatie dan alleen om geld. Ja? Dat moeten jullie uiteraard, als er gevraagd wordt naar de definitie van business intelligence, aan toevoegen. Goed, dan gaan we dan door. Van wie is BI? Als je doorleest, Stefania. Ja, meneer. Van wie is BI? Business intelligence draait om mensen en de beslissingen die zij nemen. Hierbij is gelijk duidelijk dat BI niet van de ICT is. Het gevaar zit namelijk niet in het feit dat ICT een rol speelt, maar dat hun rol zo groot en dominant wordt dat het een project van alleen de afdeling ICT wordt. Het is juist maar een middel om tot het doel te komen. Het doel van BI is voornamelijk: business intelligence heeft als doel competitief voordeel te creëren en organisaties slimmer te kunnen laten werken. Wanneer een BI-oplossing niet de juiste informatie voorziet bij het maken van de juiste beslissingen, is het project mislukt. Ook als de BI-oplossing niet gebruikt wordt, is het project mislukt. Om ervoor te zorgen dat mislukte projecten zo weinig mogelijk voorkomen, moeten de eindgebruikers van het begin aan betrokken zijn. Yes. Dus uiteindelijk is BI niet alleen van een afdeling ICT die verantwoordelijk is voor het verwerken van de data en de data representatief maken voor de eindgebruikers, maar ook van degene die de einddata, dus de gebruikers van de data zullen zijn. Snap je? Dus normaliter in een bedrijf zegt men ja, business intelligence is verantwoordelijkheid van ICT alleen. Maar meestal is dat juist niet het geval. ICT is slechts de facilitator. Zij zijn slechts een middel, een hulpmiddel, die de data ter beschikking stelt voor de daarbij bevoegde afdelingen, bijvoorbeeld een business development afdeling of een commerciële afdeling. Uiteindelijk het doel van business intelligence is om competitive advantage te hebben ten opzichte van je andere concurrenten. En met dat bedoelt men dus in dit geval dus dat je sowieso veel meer winstgevend kan zijn. De volgende vraag is: voor wie is dan nou business intelligence? Als je even doorleest, Stefania. Ja, meneer. Business intelligence is voor iedereen. Het is zowel interessant voor grote als voor kleine bedrijven. Het is in elke branche interessant. Binnen een bedrijf biedt het meerwaarde aan alle soorten functies, van hoog tot laag. Vroeger werd er gesproken van Decision Support Systems, DSS. De informatie die uit deze systemen kwam, was vaak hoog geaggregeerd. Ja. De informatie die eruit kwam, was voornamelijk stuurinformatie voor hoog in de organisatie. Tegenwoordig is de informatie beschikbaar voor alle lagen binnen de organisatie. Want iedereen binnen de organisatie moet wel eens een beslissing nemen. Yes. Dus de mooie rapportages, de mooie grafieken, de mooie correlatieanalyses, oftewel aggregatieanalyses, dat heeft te maken met aggregatie en correlatie hebben te maken met het feit als je meerdere grootheden aan elkaar of tegenover elkaar gaat relateren. Op basis daarvan kan je dan een trend zien van een toename of een afname of anything else. Maar de bedoeling is dus dat al deze mooie grafieken en analyses niet alleen voor de directeur zijn van zo'n onderneming, maar eigenlijk voor elk persoon of elk individu binnen een dergelijke bedrijfsvoering die een besluit moet nemen. Snap je? Als we teruggaan naar de verkoper van die 10 appels, is hij niet de enige persoon, maar hij heeft ook sowieso een plek waar hij zijn appels moet kunnen neerzetten. Hij heeft sowieso iemand die de appels naar hem toe brengt. Hij heeft sowieso een landbouwer die de appels voor hem zal planten. Hij heeft sowieso iemand die de appels voor hem netjes moet wassen en al. Dus alhoewel het maar één persoon is hij de eindverantwoordelijke, maar er zijn heel veel andere mensen, heel veel andere bronnen van informatie die ook geanalyseerd moeten worden en die ook toegang nodig hebben tot de informatie om ook hun besluiten te kunnen nemen, zodat ze uiteindelijk efficiënter en effectiever aan te werk kunnen gaan. Laten we dan verder gaan met de self-service BI. Self-service BI. Ja. Binnen een business intelligence project zul je 2 zaken minimaal moeten overwinnen. 1. Is de BI-oplossing die gebouwd wordt wel wat de gebruikers nodig hebben? 2. Komt de oplossing wel op tijd?
Self-service BI, waar de gebruikers zelf hun benodigde informatie maken, kan hierbij helpen. Informatieanalyse is het achterhalen wat je behoeftes, wensen en eisen van de beoogde eindgebruikers van het systeem zijn. Een veelgebruikte informatieanalyse techniek is het voeren van interviews. Je moet hierbij wel open vragen stellen. Wanneer je vragen stelt tijdens interviews, is het heel goed mogelijk dat mensen vinden dat er geen problemen zijn. De redenen waarom mensen zo reageren kunnen de volgende zijn. 1. Toegeven dat je je werk niet optimaal doet is moeilijk. 2. Angst voor het onbekende. 3. Onwetendheid over de mogelijkheden. 4. Miscommunicatie. Met self-service BI is het mogelijk om mensen wel over te halen om nieuwe zaken uit te vinden. Laat de gebruiker zelf beginnen voordat je vragen gaat stellen. Een ander probleem wat ook kan ontstaan is het moment waarop de oplossing door de gebruikers toegepast kan gaan worden. Sluit alles nog wel aan bij de eisen van de gebruikers? Dit zijn zaken waar je ook rekening mee moet houden. Self-service BI draait er met in staat stellen van eindgebruikers om zelf in hun informatiebehoeften te voorzien, zonder anderen te vragen oplossingen voor ze te bouwen ten einde de juiste informatie op het juiste moment ter beschikking te hebben. Yes. Dus self-service BI, net wanneer je op je eigen mobiel bezig bent, op WhatsApp, dat is ook self-service, want jij bepaalt wat jij stuurt en wat jij ontvangt aan informatie via de applicatie die je gebruikt. Hetzelfde geldt ook voor self-service BI. In de meeste gevallen is het zo dat men niet altijd zo vrijgevend is om aan te geven van is de informatie wel van toepassing of niet. Daarvoor, wat men dan toepast, is informatieanalyse. Dat is dat vak die we vorige keer gezamenlijk hebben doorlopen. Daarom zei ik, business intelligence is een vervolg op informatieanalyse. Want bij informatieanalyse ga je nagaan hoe ga ik informatie analyseren, hoe zal ik hem in projectvorm gieten en hoe ga ik aan te werk op basis van use cases, use case diagrammen, etc. En al die verschillende terminologieën. En bij business intelligence heb je eigenlijk dat voorwerk al gedaan. En nu ga je overgaan tot het verwerken van de data, zodat de eindgebruiker er wel wat aan heeft. En uiteraard dat de informatie wel op het juiste moment ter beschikking is. Nu gaan we naar de vraag waarom. Kan je doorlezen? Ja, meneer. Waarom business intelligence? Business intelligence gaat erom de mensen binnen een organisatie beter hun werk te laten doen, waarmee de organisatie als geheel beter wordt. Goede, accurate, tijdige informatie kan het verschil maken tussen succes en faillissement. Business intelligence is iedereen in de organisatie op het juiste moment van de juiste informatie in het juiste formaat te voorzien, met als doel competitief voordeel te behalen door verbeterde besluitvorming te realiseren. Oké, dit is duidelijk, hè? Eigenlijk is dit een samenvatting van de voorgaande vragen die we allemaal hebben gehad. Ja, dus het gaat erom dus dat je business intelligence informatie nodig hebt voor een team of voor een deel van het team die allemaal deel zijn van het besluitvormingsproces. En daarbij is het heel erg belangrijk dat je goede, accurate, tijdige informatie ter beschikking hebt. En met goede, accurate en tijdig bedoel ik met nauwkeurig en betrouwbaar. Om uiteindelijk op basis van deze informatie besluiten te kunnen nemen. Want dit gaat uiteindelijk het verschil vormen tussen succes of eventuele faillissement. Als we dan doorfietsen, andere terminologieën en definities. Data warehouse. Een data warehouse is een centrale database gevuld met gegevens uit één of meer aparte bronnen, met als doel het maken van rapportages en het doen van data-analyse. Een aantal voordelen van een data warehouse zijn historische gegevens, kwaliteit gecontroleerd, verschillende bronnen samenvoegen, performance geoptimaliseerd, rapportages uit één bron. Yes. Dus een data warehouse is dan, je kan hem vergelijken als een Microsoft Excel, dat is een warehouse van data. Het enige is, hij is op een veel kleinere schaal dan bij een data warehouse. Bij een data warehouse heb je meerdere bronnen,
Dus meerdere Excel-bestanden, meerdere Excel-sources die allemaal gekoppeld zijn aan elkaar, waarbij er dan correlatieanalyses gemaakt worden voor het uiteindelijk doen van rapportages en data-analyse. Dat is dan data warehouse terminologie. Is het tot zover wel te volgen? We hebben al 3 pagina's gedaan van ons samenvatting. Zijn er vragen tot zover? Is het wel begrepen? Moeten we iets herhalen? Geen vragen. Nee, meneer. Ja, meneer, begrepen. Is wel begrepen. Prima. Dan gaan we dan door met de volgende terminologie. Dat heeft te maken met extract, transform en load. ETL. Kan je daar nog niet gaan, ja? Ja, meneer. Het ETL-proces zorgt voor de juiste vulling van het database host en daarmee voor de kwaliteit van de rapportages die je maakt en de analyses die je doet. ETL staat voor extract, transform en load. Extract haalt gegevens uit bronsystemen. Transform past de gegevens aan de eisen die de data warehouse stelt aan de gegevens. Load laat de gegevens in het data warehouse. Heel simpel. Extract, transform en load. Bij Excel, maar ook bij een Power BI, maar ook bij elk ander tool heb je eerst extract. Dat heeft te maken met de gegevens die je uit de bronsystemen kan halen. Bijvoorbeeld een tekstfile moet je importeren naar Excel. Dus je gaat import optie kiezen. Vervolgens heb je transform. De verschillende velden, de verschillende spaties in de tekstfile moeten gelezen worden door Excel. En daarbij ga je dan een transformatiecodering voor toepassen. En dan, als je dat hebt gedaan, ga je hem dan transformeren. En uiteindelijk heb je load. Nadat de informatie is getranslateerd of getransformeerd, ga je dan de resultaten daarvan zien in een dergelijke Excel-file. We zullen bij een van de colleges ga ik huiswerkopdracht meegeven om bij Excel deze 3 stappen te doen. Ja? Extract, transform en load en misschien ook met een pivot optie, met een draaitabel, eventuele grafieken te doen. Ja, daar hebben we jullie ook een beetje praktijkervaring op gedaan. Yes, dan kunnen we door naar ODS, Operational Data Store. In de praktijk zullen gegevens bijna altijd eerst in een aparte laag, een aparte database gezet worden. Dit wordt de staging area of staging database genoemd. Een staging database is een database waarin gegevens tijdelijk worden opgeslagen tijdens het ETL-proces, alvorens ze worden overgehaald naar het data warehouse. Vaak zal er nog een laag van datamarts tussen de lagen worden gemaakt. Een datamart is een deelverzameling van een data warehouse, die specifiek voor een deelgebied van de te maken rapportages wordt gemaakt. Naast staging is ODS, Operational Data Store, ook een veelgebruikte term. Een ODS is de eerste plek waar gegevens landen, nadat ze uit het bronsysteem zijn gehaald. Het is een soort staging database. Yes. Men past meestal staging toe wanneer men heel veel formats aan data moet gaan verwerken. En waarom past men dan staging toe? Is om de data niet in één keer te verliezen, maar ook om na te gaan hoeveel data verwerkt moet worden. Je moet je even voorstellen, als je een 10 MB file downloadt naar Excel, heb je geen probleem. Maar als je 1 terabyte file naar een Microsoft SQL moet gaan importeren, kan het ervoor zorgen dat je database gaat crashen. Dus wat men dan doet, is die 1 terabyte file, gaat men dan in chunks gaan verdelen van, bij wijze van spreken, 10 GB. Snap je? Dat zal maken dus dat je staging, stapsgewijs, je verwerking dan gedaan wordt, alvorens je overgaat tot de eindverwerking en de eindrapportage. Dan gaan we naar de volgende methodologie, dat zijn kubussen en modellen. Soms kan het gebruik van een data warehouse niet voldoen aan alle wensen van een organisatie. Er kunnen een aantal problemen optreden, zoals performanceproblemen, moeite goede queries te genereren. Eindgebruikers willen gemakkelijk en snel op een flexibele, niet vooraf gedefinieerde wijze door de gegevens heen kunnen wandelen. Door gebruik te maken van semantische modellen kunnen deze problemen verholpen worden. Een semantisch model is een abstractielaag die betekenis en verbanden toevoegt aan de gegevens in een database. Een kubus
is een meerdimensionale draaitabel. Yes, dit heeft te maken met waarover ik daarnet sprak. We gaan een pivot table, oftewel een draaitabel maken in Excel. Dat wordt een huiswerkopdracht. Maar dit heeft te maken allemaal met verschillende technieken om data te sorteren en te formateren zodat het leesbaar wordt in een rapportageformaat en je uiteindelijk makkelijkere discussies, analyses en conclusies uit kunt halen. Dan gaan we naar het volgende concept, data mining. Data mining is het gericht zoeken naar statistische verbanden in gegevensverzamelingen, met als doel profielen op te stellen voor wetenschappelijk of commercieel gebruik. Yes, dit hebben jullie ook gehad bij natuurkunde, denk ik, op de MULO-school of de middelbare school, waar je relaties moet leggen tussen twee variabelen, bijvoorbeeld de y-as en de x-as, en moet je daarvan een functie gaan maken. Hetzelfde doet men dan hier ook heel simpel, tussen twee variabelen, bij wijze van spreken de kosten en de hoeveelheid aan producten, gaat men dan correlaties maken om te zien van oké, hoe meer producten ik verkoop, hoe meer kosten ik heb, maar de winst is dan wel hoger. Snap je? Zulke interventies of relationele analyses wordt ook wel data mining genoemd. Dan gaan we over naar de big data concept. Big data. Een data warehouse is een relationele database. De tabellen en gegevens worden beheerd door een RDBMS. Het levert veel voordelen op rond beheer en consistentie van gegevens. Big data refereert aan datasets waarbij bovenstaande een issue wordt. Er zijn 3 aspecten van big data die hiermee te maken hebben. Deze zijn volume, hoeveelheid gegevens, velocity, verwerkingssnelheid, variety, diversiteit van de gegevens. Big data refers aan datasets waarbij de hoeveelheid aan gegevens, de snelheid waarmee die verwerkt moet worden en of een diversiteit aan problemen worden. Ik ga die zin opnieuw lezen, meneer. Big data refers aan datasets waarbij de hoeveelheid aan gegevens, de snelheid waarmee die bewerkt moet worden en of een diversiteit een probleem worden als de gegevens op een klassieke manier worden behandeld. Yes. Dus bij big data heeft men te maken met eigenlijk een relationele database management systeem. Dat is de afkorting voor RDBMS. Uiteindelijk heeft het te maken met het feit dat je bij je staging aspect gaat men data dan in chunks verdelen alweer, in kleinere delen verdelen. Dat noemt men ook wel de datasets hierbij, om analyses van te maken. Maar er zijn dan hierbij 3 aspecten waarop men moet letten. Uiteraard de volume, hoe groot is mijn file of hoe groot zijn mijn databronnen. De velocity, hoe groot is mijn verwerkingssnelheid van mijn computer of van mijn mastercomputer. In dit geval meestal zijn de mastercomputers hele grote servers. En de variety, de diversiteit van de gegevens. Hoeveel variabelen zijn er en hoeveel constante waarden zijn er en wat zijn de concrete en de discrete waarden daarbij. Ja? Dat zijn de 3 aspecten waarmee er rekening gehouden moet worden bij de verwerking van big data. Dat heeft men dan hier eventueel kort uitgelegd. Is hoofdstuk 1 begrepen? In hoofdstuk 1 hebben we dus gezien wat BI precies is, een korte definitie daarvan, van wie het precies is, voor wie het is, de self-service BI, waarom business intelligence noodzakelijk is. En in de tweede paragraaf van hoofdstuk 1 hebben we gekeken naar de verschillende terminologieën. Allereerst de data warehouse concept, ten tweede de ETL concept, ten derde staging, oftewel de ODS concept, ten vierde de kubische modellen of de draaitabellen concept. Stap 5 is de data mining en we hebben als laatst gekeken naar big data. Dat is hoofdstuk 1. Is het begrepen? Ja, meneer. Zijn er vragen uit de klas of van iemand die aanwezig is? Indien niet, is iets niet begrepen, is een woordje in het Engels niet begrepen? Nope. Prima, dan gaan we naar hoofdstuk 2. Hier gaan we meer richting de organisatie.
Ga je dan beginnen? Stefania, hoofdstuk 2. Ja, meneer. Hoofdstuk 2. Paragraaf 2.1. Ja. Business intelligence in de organisatie. Paragraaf 2.1.1. Volwassenheid. Business intelligence wordt als een waardevolle kerncompetentie beschouwd. Lang niet in alle organisaties wordt BI als een kerncompetentie gezien. Bedrijven gebruiken een volwassenheidsmodel om te bepalen hoe ver ze zijn in het BI-proces. Zo is er een model met de volgende 5 fasen. 1. Prenatale fase, geen sprake van BI. Peuterfase, een of andere vorm gebruik maken van wat wel spreadmaars wordt genoemd. Een spreadmart is een decentrale gegevensverzameling voor eigen gebruik gemaakt door een individu, vaak opgebouwd met een spreadsheet-programma. 3. Kindfase. Er komt regie in de BI. Er komt een centrale datamarkt. 4. Volwassenfase. Datamarts worden gevoed vanuit het centrale datawarehouse. Het datawarehouse wordt de single version of the truth. 5. Ontwikkelde fase. Er worden gevorderde analyses gedaan. BI is uitgegroeid tot een competentie. Groei. Wanneer een bedrijf in de ontwikkelde fase komt, is het verstandig om gebruik te gaan maken van een Business Intelligence Competence Center. Een BICC is een speciaal multidisciplinair team dat zich volledig richt op het doen van BI binnen de organisatie. Van kritiek belang voor elke BI-implementatie is de acceptatie voor de eindgebruikers. Ja, door de eindgebruikers. Prima. Dus wat men hier aangeeft is de relatie tussen business intelligence en een organisatie. En wat ze hier aangeven is dat niet elke organisatie nog de voordelen van BI inzien. En dat als gevolg heeft dus dat niet opgenomen wordt in de kerncompetentieprofiel van een dergelijke medewerker binnen een dergelijke organisatie. Binnen de ICT-wereld is het nogal heel erg belangrijk aan het worden, waarbij sowieso internationaal BI al achterhaald is en AI eigenlijk de nieuwe vorm is van intelligence, namelijk artificial intelligence. Maar als fundament van AI ligt BI. Dus in Suriname zijn wij nu eigenlijk al begonnen met BI. Sowieso binnen Telesuur is men al heel erg ver met BI. We zijn al bij wijze van spreken in de volwassen fase. Maar ook andere ICT-bedrijven nemen het verwerken van data in simpele spreadsheet wordt achterhaald. Waarbij men nu meer gaat richting datamarts of een Power BI-platform waar geautomatiseerd data dan verwerkt kan worden. Als jullie werkzaam zijn binnen een bedrijf, dan kan de indeling gestaan worden op basis van deze 5 niveaus. En er kan dan uiteraard nagegaan worden middels een enquête waar een dergelijke organisatie zich bevindt, zodat je weet waar naartoe je moet gaan. De bedoeling is dat de inrichting evenzo de fase is waarin de organisatie zich bevindt. Bij wijze van spreken, als je in fase 1 bent voor wat betreft de volwassenheid maturity index voor BI, betekent van dat er veel meer aandacht besteed moet worden aan BI. Dan ga je beginnen met trainingen, et cetera, van je medewerkers. Als je in de laatste fase hiervan bevindt, de ontwikkelde fase, betekent het dat je dan al richting een competence center kan gaan, waar je de zogenaamde experts hebt op basis van de business intelligence rapportages. En dan kunnen zij met rapportages komen. Dat is organisatiemanagement in correlatie met BI. We gaan dan nu door naar de lifecycle. Paragraaf 2.1.3. Lifecycle. Moet ik lezen, meneer? Ja, je kan lezen. Lifecycle. BI bestaat uit 4 fases die continu in elkaar overlopen. Deze fases zijn: 1. Analyseren. Verbanden zoeken. 2. Verkrijgen van inzicht. Conclusies stellen op basis van de analyse. 3. Het uitzetten van acties. Plannen van veranderingen op basis van het verkregen inzicht. 4. Het meten van de resultaten van de uitgezette acties. Door het volgen van de BI lifecycle ontstaat er ook een probleem.
want door het succes van het data warehouse maakt het data warehouse outdated. Daarom is het slim om gebruik te maken van Agile Business Intelligence. Ja. ABI refereert aan het gebruiken van agile softwareontwikkeling-methodieken om snel en makkelijk te kunnen inspelen op veranderende behoeften vanuit de organisatie. Yes. Dus men heeft eerst aangegeven de 4 fasen die deel zijn van de lifecycle van een BI-proces. Analyseren, inzicht krijgen, uitzetten van de acties en uiteindelijk rapportage. Maar wat men ook aangeeft is dat een geavanceerde vorm van BI is de Agile Business Intelligence. Ook bij informatieanalyse hadden we gekeken naar Agile technieken. Hier komt het weer terug. Agile heeft allemaal te maken met het feit dus dat je heel snel, heel erg dynamisch, heel erg flexibel bent in het verwerken, in dit context van business intelligence, in het verwerken van data en die dan ook tijdig en volledig beschikbaar te stellen aan de relevante actoren. Dan gaan we nu naar ambitie 2.1.3. Om de ambitie van een Om de ambitie van een organisatie te kunnen inschatten, wordt gebruik gemaakt van de Business Intelligence Maturity Matrix. Deze dient 2 doelen. Het bepalen waar men nu staat en bepalen wat de ambities ten aanzien van BI zijn. Wanneer beide punten duidelijk zijn, kan er een roadmap gemaakt worden dat ertoe moet leiden dat de ambitie gerealiseerd gaat worden. Het hoogste ambitieniveau is het behalen van een intelligente organisatie. Informatie en vooral het gebruik van informatie is een integraal onderdeel geworden van de organisatie. BI is niet langer een project, maar een belangrijk en continu proces binnen de organisatie. De organisatie leert en past zichzelf aan. Innovatie is een belangrijk drijfveer ambitie. In de intelligente organisatie is BI het gewone werk geworden en is BI van duur project verworden tot kerncompetentie. Yes. Daarnet hadden we gezien van dat er 5 fasen zijn waarbij we de volwassenheidsindex van BI kunnen definiëren. Ja? Hier zien we dan dit terugkomen, maar hier hebben ze dan 4 andere terminologieën gebruikt: lokaal, gecoördineerd, integraal en intelligent. Het uiteindelijke bedoeling is dat je in de laatste kolom gaat bevinden. Dat is namelijk intelligent. En dan voor elk van de contexten, de ambities, de organisatie en de architectuur, wat de situatie daarbij moet zijn. Dat wordt dan hier aangegeven. Ja, we hoeven niet echt alles, hier hoef je niet alles in depth te kennen. Belangrijk is dat je weet dat er 3 niveaus zijn waarmee we rekening moeten houden. En ook de fase waarin een organisatie zich dan kan gaan bevinden. Laten we nu overgaan tot implementatie. 2.1.4. Implementatie. De eerste stap bij het implementeren is het bepalen van het doel. Deze moet behaald worden door 3 verschillende niveaus. 1. Strategisch niveau, hoogste niveau en behoort tot hoger management. De strategie van een organisatie is de manier waarop een organisatie als geheel denkt haar doelen te gaan behalen. In het kader van dit hoofdstuk betekent strategisch het maken van de keuze welke rol BI speelt binnen de organisatie. Op strategisch niveau spreken we van het richten van BI. 2. Tactisch niveau. Gemaakte strategische keuzes ten uitvoer te brengen. De roadmap en het stappenplan om de gestelde ambitie te bereiken. Op tactisch niveau spreken we van het inrichten van BI. 3. Operationeel niveau. Het uitvoeren van zaken. Mensen moeten daadwerkelijk gegevens verzamelen en analyseren. Op basis van de opgedane kennis moeten beslissingen genomen worden. Op operationeel niveau spreken we van het verrichten van BI. Wanneer is... Sorry hoor. Ja, snel iets uitleggen van ja. Je hebt dus
3 niveaus van management. Dit komt niet alleen bij BI voor, maar bij elk vorm van management hoor. Op strategisch niveau heb je meestal de directie. Op tactisch niveau heb je meestal de managers en supervisors. En op operationeel niveau heb je dan de medewerkers. Ja, zo moeten jullie hem zien te vertalen naar de organisatie. We kunnen dan doorgaan wanneer iets... Wanneer iets besloten wordt op het gebied van BI, moet er een aantal aspecten gedacht worden. Deze zijn scope. Scope is het afbakenen wat wel en ook vooral wat niet een onderdeel is van een project. Een deel van de problemen in de informatievoorzieningen die we proberen op te lossen, komt door onafhankelijke operationele systemen. De BI-oplossing moet dus een geïntegreerde oplossing zijn. Om de scope te bepalen, moet er een globaal procesmodel gemaakt worden, waarbij je kijkt naar welke processen, wie en producten. Doelen. Bepaling van doelen en scope is een iteratief proces. Ze moeten voor alle 3 de lagen beschreven worden en moeten smart geformuleerd zijn. Informatiebehoefte. Een informatiebehoefte is de informatie die een werknemer in een bepaalde functie nodig heeft om zijn of haar functie naar behoren uit te voeren. Er zijn een paar zaken waar je naar moet kijken bij het vinden van de informatiebehoefte. Dit zijn doelgroep. Acceptatie en gebruik zijn weer belangrijk. Er zijn 4 soorten gebruikers. Farmers, vaste, terugkerende informatiebehoeften. Tourists, behoefte aan ad hoc informatie. Zelfrapporten kunnen aanpassen. Explorers, gaan analyseren. Rapporten zijn vrij statisch. Miners, proberen patronen in de gegevens te herkennen. Meetwaarden. KPI, kritieke prestatieindicatoren. Een indicator laat in 1 opslag zien of het goed gaat met een bepaald proces. Bestaat uit 4 componenten. Meetwaarde, doelstelling, status, trend. Balanced scorecard. Het succes van een bedrijf wordt bepaald door meerdere... Meneer, is dat een apart iets of moet ik even hier stoppen? Nee, ik kan doorlezen. Okay. Balanced scorecard. Het succes van een bedrijf wordt bepaald door meerdere factoren die onder te verdelen zijn in 4 deelgebieden of perspectieven. Financiële perspectief vertegenwoordigt de kijk van financiers en aandeelhouders op de organisatie. Klantperspectief zegt iets over de markt. Interne perspectief, werknemers en de processen binnen de organisatie. Leer- en groeiperspectief, innovatief perspectief genoemd, heeft het vizier iets meer op de toekomst gericht. Context geeft gegevens aan meetwaarden aan KPI's. Bronnen, architectuur, organisatie. Yes, oké. Om te beginnen, dus hierover hadden we daarnet gesproken, de 3 niveaus of de 3 lagen van management. Maar wat uiteindelijk heel belangrijk is, zodra er een besluit genomen moet worden op het gebied van BI, moet er aan een aantal aspecten gedacht worden. Je hebt de scope, je hebt je doelen, je hebt de informatiebehoeften, je hebt je bronnen aan informatie, de architectuur aan informatie en de organisatie. Het zijn 1, 2, 3, 4, 5 aspecten waaraan je moet gaan denken bij besluit, 6 aspecten waar je moet denken bij besluitvorming aan bij BI. Informatiebehoefte heeft men helemaal uitgepluist, want BI heeft te maken met informatie. Snap je? Je gaat geen business intelligence besluit kunnen nemen zonder informatie. En bij informatie heeft men aangegeven van dat de informatiebehoefte gecategoriseerd kan worden op basis van doelgroep en de meetwaarde en de balance scorecard. De doelgroep kan je dan weer gaan onderverdelen in 4 groepen. Farmers, tourists, explorers, miners. Farmers, die zijn standaard, ze gaan zeggen wat ze willen en dan heb je dan dezelfde informatie die je moet gaan rapporteren. Dus ze hebben 1 rapportage. De toeristen hebben ook nogal een zekere mate van ad hoc aan informatie nodig en ze willen dat rapportage zelf aanpassen. Bij de explorers, zij gaan meer analyseren, het zijn meestal financiële mensen.
Daar zijn de rapportages ook nog vrij al statisch. En de miners, die zijn meer de mensen die diepgaande analyses uitvoeren. En zij zijn dan de mensen die patronen zoeken in de gegevens. Behalve je doelgroep moet je ook gaan kijken naar de meetwaarden, oftewel de KPI's, de Key Performance Indicatoren of indicators. Hier heb je dan 4 aspecten. Je hebt je meetwaarde, je hebt je doelstelling, je status en je trend. Behalve dat is er uiteraard een balance scorecard dat aangeeft wat de volwassenheid is van de bedrijfsvoering op basis van de financiële perspectief, de klantperspectief, interne perspectief en de leer- en groeiperspectief. Dit noemt men ook wel de research and development perspectief, oftewel de innovation perspectief. Ja? En uiteraard wordt er ook gekeken naar de context. Het heeft terugkomend op de informatiebehoeften. Heb je dus doelgroep, meetwaarde, balance scorecard en context. Ja? Is dit begrepen? De implementatie van BI? Ja, meneer. Yes. Oké, dan gaan we dan nog even een kwartiertje door voordat de volgende groep komt. Business intelligence projecten. Ja, we kunnen daarmee dan even van starten. Business intelligence projecten. Paragraaf 2.2.1. Geen gewoon IT-project. Een groot deel van een BI-project is ICT gerelateerd. De ICT-componenten van een BI-project zijn slechts een middel om het grotere BI-doel te realiseren. De belangrijkste consequentie van het feit dat een BI-project geen ICT-project is dat er niet IT-mensen lid moeten zijn van het projectteam. De beoogde eindgebruikers van BI-oplossingen moeten vanaf het begin betrokken worden bij elk BI-project. Bij elk project zijn er een aantal vaste rollen. Projectleider, architect, overal infrastructuur bepalen, high-level overview hebben van alle componenten, hun meerwaarde en beperkingen kennen en de juiste blokjes kiezen om de puzzel te maken. DBA'ers en ontwikkelaars, technische uitvoering, informatieanalist, gat dichten tussen organisatie en techneuten, eindgebruikers, acceptatie van het project, executieve sponsor, aanmoedigen project, data steward, eindverantwoordelijk voor kwaliteit informatie. Ja. Dus eigenlijk is dit je hele projectorganisatie bij een BI-project. Ja? En wat men meestal veronderstelt, is dat een BI-project gewoon een ICT-project is, maar dat is niet het geval. De software wordt misschien gehost door de ICT-afdeling, maar zij zijn niet verantwoordelijk voor het geheel aan BI-activiteiten. Daarvoor heb je dan een projectleider, dat is oftewel bekend als de projectmanager die het project moet leiden. Je hebt een architect die in-depth alles begrijpt en uit kan zetten en relateren aan elkaar. Je hebt je database experts en developers die zorg dragen voor de technische uitvoering. Je hebt je informatieanalist die processen gaat uitschrijven en de gap gaat dichten tussen de organisatie. Dit zijn meer de commerciële en de businessmensen. En je engineers of je technicians. De eindgebruikers, die zijn mensen die uiteindelijk zullen kijken naar de rapportages. Je executive, degene die geld uitgeeft voor de implementatie van het project. En je data steward, dat is je quality manager. Dan kunnen we doorlezen de gevaren van een ICT-project. Ja, meneer. Gevaren van een ICT-project. Nadruk te veel legt op het technische kant. Dus een benadering vanuit ICT en niet vanuit de organisatie kan leiden tot gebrek aan acceptatie. Oorzaken zijn niet op het juiste moment voorhanden, niet actueel genoeg, niet relevant, gebruikers doen niks met informatie, gebruikers vertrouwen informatie niet, gebruikers willen er niet meewerken, het is te technisch. Deze problemen kunnen opgelost worden door vroege betrokkenheid van de gebruikers. Wel kan het management mensen dwingen om mee te werken. Niet genoeg in staat mee te groeien,
BI is een continu proces en niet een eindig project. BI is dus geen project, maar een van de processen binnen een organisatie. Te duur en te lang. Zonder een goede scope, bepaald door de organisatie, wordt een BI-project onbeheersbaar groot. Richt zich te veel op het verzamelen van gegevens. Yes, dit zijn dus allemaal de gevaren van een ICT-project. Dat er allereerst gekeken wordt naar te veel technische zijde van het verhaal, waardoor dan eigenlijk je gebrek aan acceptatie krijgt. Met als oorzaken van dus dat men de informatie niet relevant is, de informatie is te complex, de informatie is onbetrouwbaar, niet nauwkeurig. Er zijn te veel mensen die niet met de informatie willen werken. Uiteindelijk heb je ook andere oorzaken, is dat men niet genoeg in staat is mee te groeien. Moet je even voorstellen, BI is dan misschien weer een andere tool waarmee men moet gaan inloggen, waarvoor men een training moet volgen. Dus hier heb je dan aspect van verandermanagement dat aan te pas komt. BI is nogal duur, aangezien het nog niet helemaal volledig is ingewerkt binnen Suriname. En het is een lang proces, aangezien BI werkt op basis van procesgerelateerde databronnen. En zoals we eerder hebben gezien, het richt zich te veel op het verzamelen van gegevens. En juist als de gegevens niet goed vastgelegd zijn en niet nauwkeurig opgeslagen worden, dan komen de challenges naar boven. Ja, dit zijn allemaal de voordelen, de projectteam en de gevaren van een BI-ICT gerelateerd project. Ja, dan gaan we de laatste aspect doen van hoofdstuk 2, informatieanalyse. Informatieanalyse. De informatieanalyse is het proces waarin je achterhaalt wat de doelen zijn en wat de benodigde behoeften zijn om die doelen te realiseren. Yes, dat hebben we ook gezien bij het vak inleiding informatieanalyse. That's it. We hebben vanaf hoofdstuk 1 en hoofdstuk 2 gedaan. Sowieso take home is dus dat jullie hoofdstuk 1 en hoofdstuk 2 begrijpend lezen. En als er vragen mogen opkomen, dat jullie die dan zeker stellen bij de volgende college. En sowieso voor de next session, dan hoofdstuk 3, gewoon toetsend doorlezen en alvast kijken als er eventuele onduidelijkheden zijn. Volgende week doen we hoofdstuk 3 en hoofdstuk 4. Als er geen andere vragen zijn, dan vraag ik jullie toestemming om deze sessie dan af te sluiten. Zijn er vragen, opmerkingen? Nee. Meneer? Ja. Dus als we een verslag zouden moeten schrijven, dan zouden als het ware net als vorige keer een soort fictief analyse doen of zo? Ja. Oh, oké, meneer. Ik stel toch voor dus dat we gaan voor een open tentamen. Dan een multiple choice reden waarom. Als we gaan voor MC, dan bestaat de kans heel groot dat de vragen, want BI is een, hoe moet ik het uitleggen? Het is niet concreet. Dus ik kan een vraag stellen en een woord is vatbaar voor misinterpretatie. Snap je? En ik wil niet hebben van dat jij een woord, of jullie een woord anders zien. Bijvoorbeeld heel simpel beschikbaarheidseisen. Dat ik het anders zie en jullie het anders zien en het op basis daarvan er een keuze gemaakt moet worden. Dus liever heb ik hem open, waarbij je dan in je eigen woorden zoveel als mogelijk aan mij uitlegt wat jij verstaat onder de argumentatie voor beantwoording van de dergelijke vraag. Ja? Want ik voorzie dat een misinterpretatie kan ontstaan. Er zijn in totaal, even zien hoeveel hoofdstukken, 6, 7. Er zijn 8 hoofdstukken. Ik denk dat we 4 colleges nodig hebben om dit alles rustig te doorlopen. Ja? Dus we hebben nog genoeg tijd. Zijn er andere vragen? Meneer, wat u zei toch? Dat we huiswerk zouden hebben. Maar dat is niet voor de volgende keer, toch? Of? Nee, dat is niet voor de volgende keer. Bij de volgende college zal ik dat doorgeven. Ja. Dus bij de volgende college probeer ik ook even snel een korte definitie te geven van de bestaande business intelligence tools, zodat jullie dan een beetje familiar worden met hoe het werkt. Yes, indien er geen andere vragen zijn, dan wens ik jullie een fijne avond verder wel thuis voor degenen die naar huis moeten. En als jullie les moeten volgen, succes met het volgen van het les.
En ik share de files dan via de appgroep. Fijne avond. Bye. Ja meneer, doei. Fijne avond. Dag allemaal. Slaap lekker. Doei. Hey, gaan jullie SLB volgen? Ja. Oh, ik ben afwezig. Gaan jullie je vrouw kunnen melden of zo? Ja. Sorry. Of wacht. Oh ja, het is 7:30 nu. Misschien zou ik kunnen bellen met WhatsApp. Ja. Oké, later. Hoort niet? Ja, misselijk. Hé man, misschien zou het toch een goed idee. Misschien zou het toch een goed idee zijn als we een verslag zouden schrijven, weet je? Dan zouden we misschien... We horen je nog steeds. Ik moet luider. Horen jullie meneer? Hallo? Juist. Ik zeg, misschien is het toch een goed idee als we een verslag schrijven, weet je? Dan hebben we praktisch inzicht en zo, toch? Ja, je kan schrijven als je. Misselijk hoor. Luister, als juffrouw Rampjes vlak daar ergens is, oké, laat het misschien hoort ze me ook nog. Oké, doei, dag. Fijne avond.